Ja, als ik de koningin wie, dan zou ik zeggen boterbrei en green cheese. Wat dat net zeggen kan, is geen opgejochte Fries. En ik zou dat ook vaak oorzetten laten worden. In het Turks, in het Marokkaans, Arabisch. En in nog oren Limburgs en Twentse en oren prachtige Franse talen, als het Fries. Ontzettend. Boterbrei en green cheese, maar dat net 6 keer is geen opgejochte Fries. Nou, we hebben weer blom opmerken. Petunia's en geraniums. Ik ben net met de willen, dan komt de machine. Ik zou een training volgen voor mijn hand te zwaaien. Nou, wat zullen wij doen aan de wijkkoningin? Nou, ik zal alle meisjes helpen die moeilijk hier. En nou. Ja, ik kan even helpen en dan zoek ik op de rommelmarkt zien. Aha, ja, nou ik vind het tussenkoningin inderdaad wel heel erg goed dat. Dus nou, misschien zullen we er wel heel goed voorbeeld deze gerust. Ja. Als ik koning was, dan zou ik zorgen dat ik een heel groot huis zou hebben met een zwembad. Dit was mijn japon, dit was mijn bad. En ik ben bot, ik wil wat os. Ik ga naar Kees, dan krijg ik sinus. wat ga je doen als je koningin wil zijn? Ik ga heel Nederland beroven. Ik wil geld. Ik wil geld. Oh. Ik wil wel graag dat ik een grotere boot hier en dan hier ik heel mooi voor het West maar de jeugd en mooi mijn vrouwtje. Toedeloet! Nou, we hopen dat wij hier gewoon hartstikke leuke piragen horen en dat we lekker genieten kunnen. Toedeloet! Nou goeie, ik wil je bij de even de groeten om mijn vriend Sjouke te doen, de chauvinistische pro-Frieske boembaat. En Sjouke bedankt. En Sjouke dit en dat. En dat we het zaten aan en wel even naar je zin gaan. We missen die gewoon een beetje, maar een keer neer aan jongen. Dat groeten aan de jongens van Bals Draumaar, beste kerels. En wie beschouwt wel even. Wie is super, hey. Nou, als ik koningin ben, dan zou ik de McDonald's keepje. Als ik koningin ben, dan maak ik de cursus B van de Friese AGO-examen iets makkelijker.